verzorgd door de leden van de blusgroep Schaik. Tijdens deze avond hadden de clubs ook nog de laatste mogelijkheid hun brandblussers op te halen, die Stichting Carnaval van de Moeslanden verkregen heeft via de dividendactie van de Rabobank. Het belangrijkste doel van de cursus was de veiligheid tijdens het bouwen en tijdens de optocht te vergroten. Heel simpel apparaat eigenlijk. Het is een fles, daar zit die poeder in, er zit een gaspatroon in, die momenteel dus niet druk uitoefent op de poeder. Wanneer gaat dat gebeuren is als je dus dadelijk gaat knijpen. Er zit een slangetje aan, dit is het spuitmondje, hier komt dus die poeder uit. Hoe bedien je hem? Als je het zou vergeten, het is super simpel, want het staat erop. Borgpen wegtrekken, dus trek met een ruk dit oog, trek je die pen eruit. Je pakt dit, en als je links bent, doe je het andersom, net hoe je wilt, maakt eigenlijk niet uit. Als je links bent, doe je het met je linkerhand, en je rechts doe je het met je rechterhand. Hij is dan gebruiksgereed. Hij doet het. Je ziet ook waar de rook die naartoe gaat. Nou en dan over het vuur heen. Dat je dus gewoon... Ja, het is gelukkig nog nooit gebeurd, een carnavalswagen in de fik, maar het zou toch wel een keer kunnen. En dan? Dan blussen.